que la terre a tant tourné vous offensa, je lui dépêcherai, pensa, vous la verriez fixer cette terre. Si vous me disiez que la nuit vous vient du ciel trop fleuri d'astres, déchirant les divins cadastres, je faucherai d'un coup la nuit. Si vous me disiez que l'espace ainsi vidé ne vous plaît point, chevalier Dieu, la lance au poing, j'étoilerai le vent qui passe. Mais si vous disiez que mon sang est plus à moi qu'à vous, madame, je blêmirais dessous le blâme et je mourrais vous bénissant. Ô Dulcinée, Heel mooi van geluid. En ook, het is helemaal geen eenvoudig lied door de tessituur. Dus de hele omvang waarin je moet zingen. Dat doe je echt hartstikke mooi. En ik hoor je ook al heel veel dingen doen met tekst. En ook met de aanzet van de verschillen van alle beelden die Ravel en Paul Morand gebruiken om Don Quixote te doen. Ik denk dat je daar nog wat scherpere keuzes ook in kunt maken. En er zijn in de partituur, het zijn echt best wel weinig noten. En ook best wel weinig evenementen, zeg maar. Maar die wel ook heel erg goed daarin kunnen helpen. Want het is echt duidelijk Spaanse muziek. Maar ondanks dat, we horen niet 20 castagnettes en weet ik wat. Ja. Maar er zit er iets van dat strenge zit er meteen onder. Dus wat je zou kunnen proberen is om dat ook meteen... Cervantes beschreef Don Quixote als een heel eigenlijk mager iemand... die dan met een belachelijke wapenrusting vooral ook veel te lang... veel te veel boeken gelezen had en daardoor zijn verstand verloren was. Of misschien wel zijn verstand gevonden had juist. Hè? Want we moeten niet juist willen wat Don Quixote wil. En ik denk hoe eerlijker en hoe overtuigd eerlijk het van jou uit is... hoe ontroerender de figuur ook wordt. Want hij zegt de meest onmogelijke dingen. Hè, als u vindt dat de aarde te veel ronddraait, dan zet ik hem toch stil. Ja. Dat doe ik. Ja. Als de sterrenhemel te rijk is, dan haal ik ze toch allemaal weg. Geen probleem. Als de sterrenhemel te leeg is, dan gooi ik ze weer allemaal terug. Dus het zijn tegelijkertijd onmogelijke, maar ook prachtige beelden. Maar ook met een soort overtuiging en een soort... hoe zeg je dat? Ja, een soort... Er kan iets van Spaanse trots of zo onder. En als je het dan hebt over de opera... dat hoeft hem niet te zitten in heel veel bewegen of heel veel van dat soort dingen. Maar bijvoorbeeld als je naar die muziek hoort van Jan Paul... als we misschien beginnen maar vast... dat je eigenlijk met iedere... bij wijze van spreken in je hoofd een soort positie innemen van hoe staat een torero. Dus één voet iets naar voren. En dan, ik ga het u vertellen. En wat hij zegt is, hij geeft aan als dynamiek piano, dus zacht. Want hij heeft Dulcinea natuurlijk nooit aangesproken. Daar is hij veel te verlegen voor. Ja. Dus het hele lied is, en dan stap ik op haar af. En dan zeg ik tegen haar, als u dit of dat... Dus er zit ook nog die laag in. Het is iemand die veel te verlegen is om dat te doen. Ja. Maar ook, het heeft ook een ontzettende beheerste kracht, zeg maar. Al is het maar om te proberen recht overeind te staan... omdat hij zo verzwakt en oud is. Ja. Dat is het ook zo'n beetje. Ja. En dan nu vast inhouden. Si vous me disiez que la terre a
Attends, tournez-vous offensant. Mooi. Misschien kunnen we het 1 keer proberen dat we doen alsof het zachter is. En dat we, bij wijze van spreken, het is wel gelukt om in de buurt te zijn. Dus we zijn niet aan het zingen nu voor iedereen, maar gewoon om het gevoel te vinden. Dus zing het eigenlijk maar te zacht. En Jan-Paul ook gewoon, niet, don't sell it, zeg maar. Niet verkopen. Het is... En ik ga het er vertellen. En ik ben ontzettend geconcentreerd om het te doen. Si vous me disiez que la terre attend, tournez-vous offensant. Je lui dépêcherai pensant. Vous la verriez fixer ce terre. Mooi. En dan zou ik die 2, of die 3 eigenlijk, kun je ook nog ietsje meer bewuster, want je zingt ze echt mooi, maar ik zou het iets meer uitsmeren, is een stom woord. Maar, dus ik vond het heel mooi dat si vous me disiez que la terre. En ik zou heel erg, er staan niet veel noten en ook niet veel rusten, maar ze staan er allemaal niet voor niks. Dus si vous me disiez que la terre, rust, attends, tournez. Dus als u wilt dat de aarde door zoveel te draaien u beledigt. Ik heb personeel. Ja. Ik heb Sancho Panza. Je lui dépêcherai pensa. Et vous la verriez fixer ce terre. Dus dat is dan weer paden. Dus we hebben eigenlijk fluister, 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 fluister. Expansie. Je lui dépêcherai pensa. Echt lekker die A's zingen. En dan... Vous la verriez fixer ce terre. Si vous me disiez que la terre attend, tournez-vous offensant. Je lui dépêcherai pensant. Vous la verriez fixer ce terre. Mooi. En het volgende idee. Si vous me disiez que la nuit vous vient du ciel trop fleuri d'astres, Ja, déchirant. en ook wat kan helpen hier, want het klinkt hartstikke mooi, maar ik kan me ook voorstellen dat je het fijn vindt om je daar nog iets vrijer in te voelen op die plek. Ja. Wat kan helpen is door dat te doen, of wat mij helpt, in sommige gevallen, is door te denken, waar is mijn personage nu? Dus je hebt eigenlijk, eerst durf je niet te beginnen met zingen, dus je zingt zachtjes, si vous me disiez. En dan je zelfvertrouwen stijgt. Van, je lui dépêcherai pensa, vous la verriez fixer. Dit is een heel goed plan. En van daaruit, si vous me disiez que la nuit. En daar staat een kommaatje, dus die kan je eventueel maken. Soms is het fijn om hem door te zingen voor hoe het ligt. Moet je zelf kijken. Maar dus ik zou die maten van Jan-Paul ertussen... misschien beginnen op vous la verriez fixer ce terre. En dat even houden van denken... Ik ga gewoon zo naar die hoge F. Moet jij eens opletten. Ja. Maar als Don Quixote. Dus. Ja. Want dan hoef je... Het fijne daaraan is, zeg maar, dan hoef je het zelf niet te doen. Dus dan gaat het er niet om van... Haal ik Jaap hier met al die mensen om me heen nu die F? Ja. Nee, Don Quixote, die gaat gewoon voor Dulcinea dit en dit doen. En die komt langs die F, maar dat komt allemaal wel. Dus... Vous la verriez... Vous la verriez fixer ce terre. Dat ging lekker. Si vous me disiez que la nuit vous vient du ciel trop fleuri d'astres, déchirant les divins cadastres, je faucherai d'un coup la nuit. Ja, en je doet dat heel mooi. Misschien kunnen we het 1 keer doen. Si vous me disiez que la nuit vous vient du ciel trop fleuri d'astres. Even stoppen. Kijk, want Ravel dwingt je, of dwingt ons, in het keurslijf, wat heel goed is, van dat het lied doorgaat. Maar eigenlijk wil je ieder statement zijn eigen waarde geven. Ja. Dus laten we het even doen. Die ene zin nog een keer zo. Hartstikke mooi. Doe hem gewoon in die V nog een keer. Dan stoppen we even. En als je denkt, nu ben ik helemaal klaar voor die volgende. Niet uit je personage stappen. Dan zing je de volgende. En dan de volgende. Dus even gewoon copy-paste of hoe zeg ik, ctrl-v. Hou hem even eruit. Zet hem even stop. Ja. Misschien dat... ja, maar even die 3 maten ervoor. Of die Si vous me disiez que la nuit vous vient du ciel trop fleuri d'astres. Oké, we stoppen even. Déchirant les divins cadastres. We stoppen even.
Je faucherai d'un coup la nuit. Ja, en kan je nu déchirant les divins cadastres? Even nog groter, hoe zou je dat... Wat ga ik doen? Déchirant les divins. Even, dus helemaal alles geven wat je in die zin wil doen. En niet... Er zit niks voor, er zit niks na. En hetzelfde met... Je faucherai d'un coup la nuit. Ja. Zo ideaal. En dan gaan we ze daarna wel weer samenzetten. Goed. Si vous me disiez que la nuit vous vient du ciel trop fleuri d'astres, déchirant les divins cadastres, je faucherai d'un coup la nuit. En kan je dat, ik denk dat je dat bijna de kleur zou kunnen doen waar je in begonnen bent, die echt heel erg mooi was. Dus wat ga ik doen? Je faucherai d'un coup la nuit. Dit is nu veel te weinig, maar stel je voor je zou zo ver gaan. Wat gebeurt er dan? Ja. Dus doe even déchirant les divins cadastres. En lekker déchirant les divins cadastres. Ja. Déchirant les divins cadastres, je faucherai d'un coup la nuit. Mooi, ga maar even door. En dit is allemaal met zo'n forte. Dus ook even... Het blijft ook met zo'n forte. En dan opeens een ander idee. Si vous me disiez que l'espace... Ja, en wat je kunt doen, sorry weer dat ik je onderbreek, maar wat je zou kunnen doen, want je gaat naar je poëtische wereld een beetje naar binnen, maar hij zingt over de ruimte. Dus we zijn nu niet alleen maar meer Don Quixote is van, we gingen eerst de aarde stilzetten en dat soort dingen. Maar nu is die heer van de kosmos, dus dat is daar. Dus ik zou ons ook, om ons daarin mee te nemen, dat je denkt, jeetje Mina, ik heb al die sterren weggehaald. Ja. Het is wel een beetje kil nu. Dan gooi ik dat er weer terug. Dus je kunt het een trucje noemen, maar het is ook een soort van techniek. Kijk maar eens naar boven. Weet je, wat heb ik eigenlijk gedaan? Si vous me disiez que l'espace... Zit weer een rust. Ainsi vide ne vous plaît point. Weer een rust ook. Dus hou hem maar daar. Want we hebben allemaal als zangers dat je denkt, oh, het is zo gevoelig en poëtisch. En dan zijn we hier. En dan, voor je het weet, zitten mensen in de zaal denken van, waar is die nou naartoe? Wat is hij zo heel iets anders aan het doen? Je wil mensen eigenlijk... Wij willen graag dat u naar binnen gaat, eventueel. Maar dat doen we alleen maar door u mee te nemen, zeg maar. Dus, Ja. ja. Misschien 5 maart, ja? Si vous me disiez que l'espace ainsi vide ne vous plaît point. Ja, en die zou ik niet doorzingen. Ja, hij staat er wel, ja. Ja. Nee, staat er niet helemaal. Ik dacht dat er een rust stond, die staat er niet. Er staat wel het eind van een boog en het begin van een nieuwe boog. Of iets meer doen met ainsi vide, want de tekst is, hè, als u zegt dat de hemel zo op deze manier geleegd te kaal is. Dus ik zou dat iets meer vertellen, anders klinkt het alleen maar als melodie. Ja. Maar heel mooi de ding. En ik zou durven om daar te blijven. Si vous me disiez que l'espace... Wat zou ik dan doen? Ainsi vide ne vous plaît point. Ja. Chevalier, ik ben gewoon een goddelijke ridder dan. Ja. Ja, ja, hij zegt het echt. Ja, inderdaad. Ja. Ja, ja, gewoon dezelfde plek. Ja. Si vous me disiez que l'espace ainsi vide ne vous plaît point, chevalier Dieu, la lance au poing, étoile, le vent qui passe. Ja, mooi. En je hebt een heel mooi timbre ook beneden in je stem. Ik zou dat bij die Chevalier Dieu meteen heel bewust inzetten. Ik vind die kleur heel mooi. Si vous me disiez que l'espace. Maar dan zou ik echt denken, oké, nu ga ik een beetje laten horen wat ik beneden heb. Ja. Chevalier Dieu, la lance au poing. Eigenlijk alles wat hij verder niet is, maar opeens lukt het toch om dat zo te zingen. Dus doen we maar gewoon de maat van de inzet. Toen kom si. Si vous me disiez que l'espace ainsi vide ne vous plaît point, Daar komt hij. chevalier Dieu, la lance au poing, étoile, En stel je
eens voor dat je echt een cello bespeelt. Je doet nu keurig Chevalier Dieu, La Lance au Poing, maar ik denk dat dit een instrumentaal moment is. Dus het is zo'n eigenlijk over de top beeld. Chevalier Dieu, La Lance au Poing, j'étoilerai le vent qui passe. Dus dat alsof je... En wat ga ik doen? Mij helpt het soms om te denken, wat voor werk moet een cellist daarin stoppen? En dan vul je die klank dus ook op die manier. Dus, en misschien, si vous me disiez... doe nog maar geen crescendo. Si vous me disiez que l'espace... Blijf maar in diezelfde kleur. En dan pas... Chevalier Dieu, dus die niet te kort. La lance au point. Zelfde moment. Si vous me disiez que l'espace ainsi vide ne vous plaît point. Even voor mijn dingen, ook al staat er geen rust. Doe eens. Si vous me disiez que l'espace ainsi vide ne vous... Want ik hoor te weinig het contrast nog. Ja. Si vous me disiez que l'espace ainsi vide ne vous plaît point, Chevalier Dieu, la lance au point, j'étoilerai le vent qui passe. Ja. En kun je die vanaf Chevalier Dieu een keer voor mij doen? Dus we laten alle medeklinkers weg. Ja. Maar even, en het kan ook ietsje langzamer, eventueel, maar het hoeft niet per se. Maar dat je even echt... klank zo. En... Ja. En kun je het iets, wij spreken iets lallender doen? Want ik hoor nu nog eigenlijk iedere medeklinker ertussen zitten. Ik overdrijf het nu. Maar... dat je gewoon... Ja. En dan gaan we ze er dan weer tussen friemelen. Dat komt wel goed. Dus, en nu laat die medeklinkers maar voorbij komen. Zonder of met zo min mogelijk te storen dit gevoel wat je nu had bij die frase. Ja. Chevalier Dieu, la lance au point. Was dit ideaal voor jou? Nee, ja. Chevalier, dan Ja, ben ik aan het hupsen in plaats van... Dus wat ik bedoelde als vraag was... de lallende klinker heeft echt voorrang op de remmende medeklinker. Ja. Hier. Op de andere plek is het weer anders. Maar hier is even... belangrijk is... en dan frommelt er maar in. Het is geschreven voor Chalyapin. Die heeft het uiteindelijk nooit gezongen, maar die verstond je ook niet altijd letterlijk. Dus als het even een frase zo is, geeft het ook niet. Chevalier Dieu, la lance au point, j'étoilerai le vent qui passe. Ja, en voor mij, Jan-Paul, mag dat het... Ja. En dan kunnen we nog één keertje doen. Precies, want nu is het moment van... Ja, maar als u dat tegen me zegt en vraagt, dan ga ik gewoon dood. Precies, ja. Maar ben ik ook gelukkig. Dus de volgende, daar gaan we het is een soort Don Quixote's Liebesstoot waar we nu naartoe werken. Maar ik denk dat je nog meer in huis hebt van dat mooie ronkende geluid wat daar zit. Dus probeer even, offer maar wat medeklinkers meer nog in datzelfde stukje. Maar sowieso niet de klinker. Ja. Of sowieso niet dat geluid. Ja. Chevalier Dieu, la lance au point, j'étoilerai. Si vous disiez que mon sang est plus à moi qu'à Ja, vous. mooi. Ik zou er gewoon naar zoeken en naar werken. En gewoon denken van, hé, wacht even. Want het is ook toch wel lekker om gewoon even zo te doen. Heerlijk, ja, zeker. Dus, ja. En we moeten natuurlijk niet het idee geven dat we het alleen maar doen omdat het lekker is voor onszelf. Maar af en toe mag het stiekem natuurlijk ook wel. Ja. Ik zou... j'étoilerai le vent qui passe. Niet te lang. Want eigenlijk
je was zo trots, zo trots, zo trots. En nu komt er een breuk met alles daarvoor. Want je was eigenlijk meester van je eigen universum tot nu. Ja. En dan... En dan, maar als u zegt dat mijn bloed meer van mij is dan van u... dat is zo'n schande. Of dan je blêmirai, dan word ik bleek. En, hè? Ja. Dus daar zou ik ook een paar... De frases, want je kunt ze mooi in één adem zingen... maar soms verdwijnt daardoor iets aan de horizon... wat de semantiek of wat je nou echt zegt is, zeg maar. Dus misschien... J'étoilerai, J'étoilerai le vent qui passe. Mais si vous disiez que mon sang est plus à moi qu'à vous, Ja, dus madame. ik zou die even weer, net als die Déchirant en Faucheray... zou ik ze even uit elkaar trekken. En ook, je kunt je afvragen... Mais si vous disiez que mon sang... Het kan ook zijn... Mais si vous disiez que mon sang est plus à moi qu'à vous... Ja. En misschien is daar wel de grootste waardigheid... Ja. Dan trek ik me ook stilletjes terug in een hoekje. En dat was het dan. Ja. En het mooie is, hij heeft nooit niet in een hoekje gezeten... want hij durfde helemaal niet aan te spreken. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat het ook qua zingen helpt. Mais si vous disiez que mon sang est plus à moi qu'à... Dus ik zou dat eerder bij jezelf houden dan dat je zegt... en als u dat tegen me zegt, nou, dan vind ik het niet leuk, zeg maar. Hè? Nee. Het is... Als dat allemaal niet goed genoeg is voor u, dan laat dan maar. Hè? Dus en dat is ook zo ontroerend aan hem. Misschien nog een keer. J'ai toi. En testen. Stop maar als je denkt, nou, die eerste D was eigenlijk niet zo lekker als die zou mogen. Dan geef maar wat je max is. Ja. J'étoilerai le vent qui passe. Et si vous disiez que mon sang est plus à moi. Ja, ik zou hier hetzelfde willen doen als net. En dan cut. Stop. Want dan kunnen wij het ook beter volgen. Zeg maar. Ja. Nu gaat het plus à moi. Of nee, et si vous disiez que mon sang est plus à... De mededeling is mon sang est plus à moi. Hoe kunt u dat nou denken? Ik zing al 2 minuten. Ja. Ik zou dat eventjes... ik denk nog steeds... J'ai toi... Een cellist begint ook vaak al hier te vibreren en dan... Dus wees vroeg genoeg voor je zingt al. Ja. J'étoilerai le vent qui passe. En staat daarbij dat het luider wordt? Eigenlijk niet, hè? Nee. Jawel, die eerste. Ja, precies, met z'n forte. Ja. Ja. Kan je hem nog een keer doen, precies? Vanaf daar? En kun je je voorstellen dat je eigenlijk... alsof je gewicht naar je hielen verplaatst... Maar als een acteur, dus... En ik zet nog een stap terug. Dus zo, langzaam. En als je bij iedere 1 stap de kamer uitstapt... waar je nooit bent binnen geweest. Ja. Laten we nu nog eventjes met wat medeklinkers erbij doen. Dus wat kan is... Mais si vous disiez... Dus dat je ze nu erin stopt, maar
ik ga me niet opwinden. Ja. Dus helemaal gebundeld naar jezelf toe. En dat beeld van die hielen, volgens mij doet het wel iets. Want je gaat er ook ietsje meer van rechtop van staan. En dat is voor het instrument en voor alles alleen maar fijn. Ja. Dus j'ai toi, je zou je kunnen voorstellen. J'ai toi le vent qui passe. Ja. Mais si vous disiez que mon Dus misschien doe dat maar letterlijk. J'ai toi, doe maar even dit. Weet je, ik gooi die sterren door de hele hemel heen. Ja. Pas op de microfoon. Dus Ja, Anders hebben we wel weer een technisch probleem, inderdaad. Ja. J'ai toi le vent qui passe. Et si vous disiez que mon sang est plus à moi qu'à vous.